Ja, heb je alles goed staan? Toch wel, joh. Bijna. Hoezo, hè? Nou ja, Hoe vluchtig af wat dat is. ja. Onze cameraman daar, Ja. dat is de meest creatieve van ons drie. Ja? Hij ziet vast en zeker Menno. Nee. Nee? Nee. Als het andersom leust, onze zoon die zegt altijd snammenos. En als het andersom leust, dan is het zonnemans. Meer is het niet. Nee. Hier is het niet, Hier zonnemans. is het. En dan Oké. dat een lange Nou. laan, waar zit hij? Ja. Dat is de hebben we boulevard. Bedankt voor alles. Kijk lekker naar de winkel, boodschappen gaan doen. Nee, ik ben Bas. Ja, Hallo. Hoi, Hoi. Wilma. Dat wisten we. En het zonnetje begint te schijnen als we uitstappen. Of als je uitstapt. Ja, het zonnetje is goed vandaag. Komt nog wel een bui, maar ja, voor de rest gaat het wel. Nou ja, we kregen het niet echt cadeau hè, de laatste Nee, dagen. nee. Maar dat maakt niks uit. Maar de familie Zonnemans. Ja. En je woont Ja. hier sinds 74. Ja. Klopt Ja. allemaal. En de zoon zit Dan altijd... zit dat altijd andersom. Ja. En hoe- Snammenos. Toen hij nog jonger was, Sam. Koos ook een Grieks eiland zien. Ja. Ja, Ja. En, Nou, toen, hè? en toen ik zoveel jaar was geworden, dat ik 50 was geworden, toen kreeg ik dat beurtje Ja. Snammenos Boulevard. En toen hebben we hem op de poort gehangen. Oké, dus in 1974 ziet je 50 geworden. Nee, dat kan ze niet zeggen. Dat niet. Maar Nee, nee. je ziet echt, je ziet echt Beringse. Beringse kuus. Ja, dat kan ze wel zeggen. Ja? Geboren en getogen. Ja, Oké. En wat ziet jij dan? Ik kom van de neerkant. Oeh, over de Peul. In Brabant halen we ze Ja. weg. Grensgevalletje. Ja, zoiets. Ja. Hè? Grensoverschrijdend. Ja. Ja. Mag ik een keer rooien wie het je ook hebt leren kennen? Ja, zeg Ja. het eens. Daan Zovend. Ja. Ja. Kijk, Ja. Ja. toen ze nog Dat bestonden, was hè? toen nog, In- Ja, ja. zeker. In Helder ja. Derby Aarts. Ja. Oeh, Ja. oké. Toen kwamen de Brabantse meisjes over de Peul naar Limburg. En dan wordt het natuurlijk aangeschoten wildverhoog als Daar moeten Als we meteen Beringse op kuus, hè? reageren. kwam heel ook netjes halen. Ja. Ja? Ja. Ja, dat was toen. Ja. Geen Ja. zo op dat Hij kwam stoeltje. mij voor te dansen halen, terwijl dat hij niet kon dansen. Nou, dat vind ik wel lef. Ja, ja. Ja, Maar een klein beetje seksueel schuifelen, dat kan altijd, hè. Want dat gebeurde toen. Nou, ik weet nog goed, in een tijd dat ik jong was, dat is dus ook al... Heel lang geleden. Dankjewel Mitch, heel lang geleden. Ja, dus onze cameraman van 28. oh, zo, Dan wordt er als we bijvoorbeeld een fuif hadden, dan wordt op een gegeven moment in de kleine urkes wordt het liedje gedraaid Je t'aime moi non plus Ja. van Serge Gainsbourg en Jean Birkin. Jane Birkin. Ja. Is die niet pas geleden ons ontvallen? Jane Birkin of Jeanne Birkin? Maakt niet uit. En dan ging het leeg uit en dan wordt er, zoals G dat zei, seksueel geschuifeld. Ja, ja. Dat stelde allemaal niks voor. Nee, maar, maar het was gewoon vutje voor vutje. Ja. Vutje, ja. Ja, Ja. niet vutje tegen vutje, maar Ja, vutje voor vutje. vutje. Ja, maar wie zoekt dat in oogentijd aan de route, seksueel geschuifel? Ja, gewoon rustig aan en dan tegen elkaar aan, hè. Oké. En dan begoest hij gewoon direct mee. Ja, tuurlijk. Dat is er een... Tuurlijk. Dit liet er geen graas over groeien. Nee, nee. Maar had je echt zoiets van, deed je dat bij alle vrouwen uit neerkant? Of had je Nee, zoiets ik- van, dat is wel een bijzonder... Ja, tuurlijk. exemplaar. Maar, ja, dat was goed beginnen, hè. Oké. Dan had jij al af laten vallen. Dat klinkt alsof, nou ja, hij ziet er nog steeds goed geswanjeerd doet. Maar Ja, was jawel. het toen in den tijd een lot uit de loterij? Dacht ik wel, ja. Ja? Ja, ja. Oké. Met lang hoor, hè. Ja, dat was toch wel mooi. Oh. Ja, ja. Ja, want dan praten we over eind jaren 60, begin jaren 70. Ja, ja. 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 Oh, geweldig. Ja. Had je dat lange haar als gij? Nee, dat niet. Dat niet. Nee, nee. Nee, jij ook zwarte lang hoor. Oké. Daar viel ik ook op. Oké. Zwarte lange haar. Ja, En krullen, hè. ja, ja. Een en al krullen. En dus dan kunt hij ook halen.
Wat weet je nog van die avond? Toen werd het Nijjaarsdag. Oké. En toen wenste hij me, ja, zalig Nijjaar. Stonden we door in de hal van naar de wc heen te gaan. Ja? En er waren radiatoren en die waren gloeiend warm. En ik heb hem die hand gegeven en ik kwam er tegenaan. Nou, ik heb mijn neer was verbrand. Ik durfde niks te zeggen van. Dus dat Ja, was dat een... was toen. Ja, Ja, dat was nog eens een warme handdruk. Ja, echt wel. Tuurlijk. Ja. En toen kwam dus het geschuifel. Ja. Zij je er wel bij dat de Nikkels dansen? Of kom Nee, je er- tuurlijk Nee? niet. Nee. Komen ze vanzelf achter. Was dat een teleurstelling? Eigenlijk wel. Want de kunst of te dansen toch? Ja, of niet? ja. Zeg ik nou nog wel ooit dat ik nog een keer moest doen, dan viel ik er en die hoge kon dansen. Dan vied ik erin. hè? Ja, dan viel ik erin. Ja. Maar nee, op danslessen gewoon ook niet voor het huwelijk We of hebben zo? wel een dansles Ja, gehad. Oké. Ja. Maar weinig gebruik van gemaakt daarna. Ja. Veel dat wij 25 jaar getrouwd waren. Ja, Hè? Een paar ja, jaar van ja. tevoren zijn we op dansles geweest. En toen hebben we Ja. wel beoefend en wel dat ging leuk. toch goed. Ja. Maar daarna is het weer een beetje ingeslopen, Ja, hè, dansen. Ja. Maar ja, kijk, de mos in een goed huwelijk moest af en toe ook offers brengen. Hè? Jazeker. En dat was in dit geval gewoon... Ja. Wat zien ze in kwaliteiten dan? Biljarten? Ja, maar daar heb je niks aan. Nee, daar heb ik niks aan hoor. Die ik heb, hij niet. Ja. Oké. Biljarten. Ja. En giet er veel vreemdtijden in zitten? Ja, vanmiddag weer hè. Oké, dus even boodschappen doen nu. Ja. Ja, even vlug tussendoor. En En dan dan- vanmiddag wel biljarten. Oké, Ja. wordt er dan ergens warm gegeten? Ja, vanavond. Vanavond? Ja, maar het kan goed zien, hè? Vroeger wordt er duk 's middags op. Ja, Oké. Doen wij normaal normaal wel. ook, ja. Normaal Maar wel. vanavond komt de dochter en de schoonzoon eten. Kijk, en eten we vanavond weer. Ja. Oh, ja. Oh, dan moet je nog het biljarten nog de keuken in. Nee, dan is het klaar. Oh nee. Dat is het een Dan beetje... is het, Dat is een, als dan hij, is het allemaal klaar. als hij in de keuken stiert, noemen we dat culinaire geschuifel. Oh ja, zoiets. Ja. Nee. Een beetje bij elkaar Sinds geraakt. ik niet meer hoef te werken, hoef ik weinig meer te koken. Ja. Oké. Eerst Je een ziet kok geweest? Nee, Nee? nee. Hij Oei. is een paar jaar eerder thuis als ik. Oh, de belt de supermarkt op, of niet? Ja, nee, dat mag Het even. is lopen. Ik zeg, hij was een paar jaar eerder thuis als ik. Uh-huh. En als ik dan thuis kwam s'avonds, was dit al klaar. Ah, Ja. oké. Dus dat is eigenlijk dan ook wel een talent. Ja, tuurlijk. ja, Want zeker. het was ook binnen te halen en zo. Ja. Als ik wou, kwam ik er wel vandaan. Oh, dat is ook een goeie. Die moet ik ook al te halen. Ja. Hey, maar dus je hebt een dochter, je hebt een zoon. Ja. Dat is het? En 4 kleinkinderen. Van de zoon. Ja. Van de zoon. De dochter niet. Maar de dochter heeft wel een schoonzoon meegebracht. Ja. Ja, In het, ja. Op de Snamenos Ja. boulevard. Boulevard. Ja. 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 En dat is allemaal fijn, gezellig. Ja, zeker. Ja? Ja. Wat schaft de pot vanavond als de dochter kunt beten? Wortel pastinaakstampot met gehaktballetjes Oeh, en champignonsoep. oké. Ja. Lekker. Ja, is ook lekker. Dat moeten we eens een keer proberen. Wortel pastinaakstand. Ja. Ja. Dat is de meute weer, anders Ja. dan Ja, nee, dat is maakt echt de heet lekker. niet kloor. Nee. En was het geheim van een goede hakbal? Ja, In en de allerhande keuken. kruiden erin en wat uitjes en ja, ik vind alles. Ja. Ja? Mhm. Ketchup, sambal, ja, noem maar op. Die lekkere gehaktballen. Ja. Hey, en biljarten, hè? Ja. Dat doet je hier in In Beringen? Beringen. Bij de Wiekslaag, bij de Narra. Ja. Ja, daar zien we, nou, dat is ook al wel jaren geleden, zien we door ook een keer geweest. En toen speelde dat net dat ze ook van de kerk, hoe je ze ook niet iets mee doen, hè? Ja, de kerk is nou naar kerk, maar er zal toch iets anders met moeten gebeuren. Oké. want Het aantal bezoekers, dat is minimaal. Ja. Maar dat zijn ze ook in Pelemaas van plan, hè? Ja, er gaan natuurlijk weer Ja. een aantal kerken die gaan dan dicht. Ja, en dan moet iets anders met gedaan worden. En meestal zien dan de kleinste kernen, die zien dan de pineuten. Ja, dan zal de wij kerk zien sowieso wel de peneut.
Zit je sowieso de pineut? Ja, dat is Echel en Koningslus en Meil dat blijft bestaan, want dat hebben ze pas gerenoveerd. Ja, maar het is een groter dorp. Ja, ja, Grashoek, dat valt ook af. En dan Helden en Panningen, die zullen wel blijven bestaan. Aan de andere kant, je hebt wel een heel mooi sportpark. Hè? Ja, Daar ja, ben ik ja. wel een beetje jaloers op. Dat Ja, hebben ja. ze toch met de ganse... Met de ganse gemeenschap Beringen buiten gemaakt. Ja. Maar ja, daar gaat geen heel biljarten. Dat doet je bij de... Nee. Nee. Daar hebben ze geen biljart staan, dus dan moeten we wel naar de Wiekslaag. Hey, je gaat nou, ik denk, wortel en pastinaak halen, of niet? Ja, ja. Klopt helemaal. En gehakt. Ah, ja. Hey, het was een genoegen om een keer op een... dat gebeurt dus niet, Duk, hè? Dat we echt op een boulevard Nee. stonden. Maar het is ook een serieuze boulevard. Ja. Ja.